Today in Erasmus TV, Merve Rousian is one of the students that are vlogging about their work in the intensive care unit, and Smits updates us about the latest measures the university is taking. Good morning and good to have you back with us at Erasmus TV. First things first, if you're watching and you don't speak Dutch, don't worry, we will put this video online later with subtitles. But for now, I'm switching to Dutch. Want hier te gast is Merve Rousian. Je bent geneeskundestudent, masterstudent en je werkt op de IC op het moment. Volgens mij kan ik maar één ding vragen als eerst. Hoe gaat het met je? Ja, nou, met mij gaat het eigenlijk wel goed. Het zijn bijzondere tijden, dus er komt veel op ons af. Het is ook wel daardoor best wel zwaar wat we doen soms. Alleen, je krijgt er ook wel weer heel veel energie van. Mijn team die doet dingen die we normaal dus niet deden. En ja, we doen het eigenlijk heel goed. Dus ik krijg er ontzettend veel energie van. En alle complimenten die je krijgt, de waardering die je hiervoor krijgt, de berichtjes elke dag door. Ja, je haalt er ontzettend veel voldoening uit. Dus ja, ik voel me eigenlijk dus best wel goed op dit moment. Ja, want je kan geen krant openslaan, geen tv-programma kijken zonder dat het gaat over de enorme druk die komt bij artsen en verpleegkundigen. Mm-hmm. Wat doet dat met jullie als geneeskundestudenten? Ja, als geneeskundestudenten, we hebben nu natuurlijk minimaal onderwijs. Dat is nu allemaal gestopt door deze tijden. Daardoor zijn we veel op de werkvloer aanwezig. Normaal gesproken hadden wij 3 avonddiensten op een dag. Dus 3 studenten die op een dag op de intensive care werkten. En dat zijn er nu inmiddels 16 geworden. Dus 16 studenten die zich elke dag inzetten. Ook de taken zijn daardoor veranderd. Normaal gesproken zorgden we ervoor dat de afdeling netjes was. Dat we af en toe een handje konden helpen bij de verpleging. Maar nu is het zo dat we eigenlijk alleen maar bezig zijn om de verpleging te ondersteunen. We mogen dus ook wel iets meer dan normaal, alles onder supervisie dan wel. Maar we helpen een handje met draaien, met wassen. We nemen bloedgasjes af en laten het aflezen. We helpen mee met controles. Dus het is wel ontzettend leerzaam wat we nu doen. Hans, als je dat zo hoort, wat denk jij er dan bij? Ja, ik voel daar een hoop bij, eerlijk gezegd. Trots, echt trots. Natuurlijk in het algemeen het hele verzorgend personeel in Nederland. Maar ja, we praten hier met een student van ons Erasmus Medisch Centrum. Toch? En dat voelt me extra met trots, want je kan geen avond op het journaal zie ik of Ernst Kuipers van het Erasmus Medisch Centrum of een van ons virologen. Dus ja, dat geeft me een geweldig gevoel van trots. En ja, het is natuurlijk toch volhouden nog. Naast zeg maar al het verzorgend personeel van ons Erasmus Medisch Centrum hebben we natuurlijk al onze andere medewerkers die met een marathon bezig zijn, die allemaal niet thuis zitten, die allemaal zorgen dat onze studenten online kunnen blijven studeren. Want ze hebben zorgen, hoe is de vertraging, haal ik mijn diploma, voldoe ik aan de eisen, hoe worden de tentamens afgenomen. Nou, daar zijn we zo druk mee bezig. Ja, en dat denk ik, jongens, als ik daar dan leiding aan mag geven, samen met de collega's, dan zeg ik, ja, we zijn op de goede weg. En je zit hier nu eigenlijk om een update te geven over wat de universiteit nog allemaal aan maatregelen neemt. Wat er aan zit te komen is een verdere sluiting van de campus. Er zijn nu best wel wat gebouwen nog open. Je moet de medewerkers pas laten zien, anders kom je er niet in, heb ik net maar weer gemerkt. Maar wat gaan we nog verder hier doen? Ja, we gaan voorlopig nu door met waar we mee bezig zijn. Tot 1 juni en misschien ook langer. Alles online. En dat vergt geweldig veel extra inspanningen van onze medewerkers. Daar ben ik ook trots op. Wat de gebouwen betreft, iedereen die naar hier wil komen voor zijn werk en zegt, ik wil even naar mijn bureau, ik wil boeken halen, ik wil even een dag onderzoek doen, daar zijn mijn data makkelijk, enzovoort. Meld je even en dan kan je gewoon terecht. Want het laatste wat we natuurlijk willen is daar een belemmering op werpen. Dus ze zijn voor een deel gesloten. Want ja, je gaat niet al die gebouwen openlaten, maar voor iedereen die echt hier wil werken, kan dat, is het geen probleem. De ondernemers hier op de campus zouden graag een korting krijgen op de huur. Want de Tosti World is er een van de fietsmakers. Er komt hier nu niemand. Gaan ze dat krijgen? We zijn daarmee bezig, laat ik het zo zeggen. Want we hebben natuurlijk veel meer problemen. Internationale studenten, die zijn teruggegaan naar hun thuisland.
hun huur, wat moet er gebeuren? Studenten die een baantje kwijt zijn, in de horeca bijvoorbeeld, en die ook ineens financieel in de problemen zitten. Nou, daar zijn we echt mee bezig. En als het kan, gaan we daar wat aan doen, maar dat kan ik nu nog niet zeggen. Ik zei eerder al dat we dus geneeskundestudenten hebben die opnieuw op de IC werken, die voor ons vloggen. We hebben een kleine compilatie gemaakt van hoe die vlogs eruit zien. Hallo allemaal, ik ben Britt Hoeven. Ik ben derdejaars geneeskundestudent. Mijn naam is Robert-Jan. Ik zit in mijn derde jaar van geneeskunde. Ik ben Merve Rousian, 22 jaar oud en ik studeer geneeskunde aan het Erasmus MC. En in deze filmpjes wil ik jullie wekelijks gaan meenemen in wat er voor ons allemaal verandert ten tijde van de coronacrisis. Met alle coronapatiënten die bij ons liggen opgenomen. Wij als studenten helpen de verpleegkundigen een beetje om het werk te ontlasten. Dit doen we door spulletjes aan te geven, de voorraad aan te vullen, maar ook als er een handje extra nodig is op de kamers. Er komt op dit moment dan ook best wel veel op me af. Ik ben eigenlijk elke dag hier in het ziekenhuis aanwezig. En ik wil afsluiten met dat het echt superleuk is dat wij van iedereen zoveel dankbaarheid krijgen. En dat we elke dienst wel iets lekkers krijgen. Dus soms is er pizza of soms zijn er 30 appeltaartjes die we mogen verdelen. En dat is echt superleuk om te zien. En zo houden we de positiviteit met z'n allen erin om iedereen zo goed mogelijk te kunnen helpen. Wat eigenlijk dus al die geneeskundestudenten zeggen is dat het zo'n bijzondere tijd is. En dat is natuurlijk voor iedereen zo. Maar jullie zijn ook studenten. Jullie hebben geen onderwijs. Moet daar niet ook in voorzien worden, Hans? Want het ligt dan nu een tijdje stil. Vanzelfsprekend. We zijn 13 maart gestopt met het onderwijs. Dus ja, het kan niet anders, zou ik zeggen. Die handjes waren heel hard nodig aan de bedden, als ik het zo mag zeggen. Maar stap voor stap zijn we dingen aan het hervatten. Zo zijn we bijvoorbeeld aan het hervatten. De oudste kooschappen, die mogen weer gedraaid worden. Daar kunnen we ook begeleiding voor geven. Masteronderzoek kunnen we ook nu weer bij het Erasmus Medisch Centrum hervatten. Dus zo gauw het kan, stap voor stap hervatten we weer het onderwijs voor de studenten. Maar zeg maar de reguliere kooschappen waarbij je ook rouleert over ziekenhuizen, ja, dat kan nog niet. Omdat de handjes elders nodig zijn, maar ook omdat het infectiegevaar groter is als je rouleert van ziekenhuis naar ziekenhuis. Dus daar moet je heel voorzichtig mee zijn. Is het iets waar jij je zorgen om maakt? Weet je, iets bazaals misschien als studievertraging nu? Nou, natuurlijk, je maakt je er wel zorgen om. Maar ik ben wel van mening dat onderwijs eigenlijk nooit stilstaat. En zeker niet in deze tijd. We leren nog steeds elke dag weer wat nieuws. Ook om met deze situatie om te gaan. Dat is ook weer een andere kunst, een andere vaardigheid die je nu leert. Dus het is moeilijk, maar ja, het onderwijs staat niet stil, vind ik. Ja, ik ben blij om te horen dat jij er zoveel energie van krijgt. Ik hoop dat jij en het hele team de artsen verder kunnen ondersteunen. Ik wil iedereen weer bedanken voor het kijken. We zijn er dinsdag weer, want maandag is het tweede paasdag. En dan ook zijn wij een dagje vrij. Dankjewel, tot volgende week.